Dag iedereen, welkom bij alweer een nieuwe aflevering van Toerist 2290. Vandaag zijn we in Pulderbos. Bij de stenen molen. Sinds 1840 staat hier een molen. En nog altijd is die maalvaardig. We gaan eens een kijkje nemen, hè. De stenen molen werd opgericht door Petrus Meeuwsen in 1840. De windmolen was in gebruik tot circa 1953. En sinds de jaren 90 maalt hij terug regelmatig sinds hij in het bezit is van de gemeente Zaandhoven. Ze zijn de molen net in gang aan het zetten, dus we gaan wat te zien krijgen. Hè. Al bij al is en blijft een molen nog altijd een enorme machine, van hout en steen. Ik ga hier geen technische uitleg geven, dat kan beter een gediplomeerd molenaar doen. Maar ik kan jullie wel zeggen, dat het wel eens de moeite is om hem in actie te zien. Vrijwel elke zondag kan u hier terecht. De molen was niet altijd even groot zoals hij nu is. In 1877 is namelijk de romp verhoogd. Ze bakken hier nog altijd hun eigen brood. Het staat erop, Ludwig de Molenaar. Blijkbaar heeft de molen verschillende standen. De korte rust.
De vreugdestand. De rouwstand. En dan tenslotte de lange rust. Die weegt zo'n 21 ton. Die staat helemaal los op de romp. Die loopt eigenlijk over rolletjes. Het probleem van de molenmaker, dat hem die staven zeg maar, van deze wiel, die zijn te robuust gemaakt dat die eigenlijk op elkaar drukken. Ja. En daar moet eigenlijk een beetje speling tussen zitten. En door die druk hebben ze eigenlijk door te malen ook, zijn die kammen kapot gegaan. En die staven. En dan heeft hem eigenlijk heel dat wiel kapot gemaakt. Zijn eigen door te malen. Oké dan. Tot maar zien. Dat is nu een zak van 25 kilo. In die kar kan zo'n 100 kilo in. Ja. Je moet maar eens zien. Nu zat er in zo'n werk. Ja. Het schakelkruis. Dus zo wordt hem dus ingeschakeld. Ja, zou je hier wat helpen met die tanden. Dat die op elkaar zou staan. Hangt er nog genoeg vet aan? Ja. Oké. Okay. Dat dient dus eigenlijk om automatisch door de snelheid en tussenafstand te regelen. Dus hij heeft twee armen die gaan uitslingeren en door die middelpunt vliedende kracht gaat het dat regelen. Nou, ik ga het zo als ik een open trekken. En dan komt er in je schuddenbak graan in. Alles opmaken. Ja, dat moet wel. Ik kan het wel helpen even. Want dat moet duren te lang en dat hij nog te lang droog staat, dan gaat hem roken de steen. Dus dat komt op hier, dat zijn
dat speciale wiel, normaal heb ik een ander wiel, dus dat klein, zit er normaal staven in, zoals boven allemaal. En hier is dat dus eigenlijk een steurwiel. Nu ga ik dus door aan deze balk hier omhoog te trekken en de tussenafstand van de stenen kleiner maken. Dus dat wordt daar een millimeter of meer. Blijkbaar een unicum is het feit dat deze kerel nog 3 molenstenen heeft. De meeste molens hebben er maar 1, of als ze geluk hebben 2. U ooit afgevraagd wat deze dingen zijn? Dat zijn insectenkasten. Ja. Voor klootzakjes als de dieren dus. Dat is hier een bijtjeshal. Een bijenhal, een mechanische malderij en nog wat oude attributen. En niet te vergeten het molenhuis. Weet je wat? Van heel die beklimming heb ik toch wel een beetje een droge keel gekregen. Wat denk je? Gaan we erin drinken in het molenhuis? Ah ja, voordat ik vertrek om een goede ijstie binnen te steken. De molenaar Ludwig en zijn jongere helpers, Joppe en Alexander, top mensen, ze doen dat heel goed.
ga ook eens kijken naar hun Facebookpagina, hun YouTube kanaal, alles. En ja, chapeau dat ze de molen in zijn ere laten. Dat verdient een applausje en een drankje. Dag.